En nou, het was natuurlijk duidelijk dat na de wedstrijd bij Pinoquet euforie gold. Terecht moet ik zeggen, terecht gewonnen. Had misschien wel meer moeten zijn dan 3-1. En bij Kampong ligt het huiswerk. Ja, en de vraag is of ze dat de 2-3 dagen kunnen oppakken. Want in de competitie... Dat is de 1-0! De eerste aanval is meteen raak voor Pinoquet. Oh, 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 oh. Maar mag daar over aan de rechterkant. En het komt Pinoquet daar makkelijk doorgaan. Dit is een enorme dreun voor Kampong.